Goedemiddag, goedenavond, SRANAN, goedemiddag buitenland. El España. Ai, mijn trouwe volger van Spanje en van Filipijnen. Jongens, SRANAN maar de overal hè. En ik krijg elke ochtend leuke berichten. WhatsApp, nou, alles soort zegen. Mensen maken zich zorgen. Maar na vrede mide, telekan natuurlijk maar krachtig. Dan mide alles zonde ja. Zo, volgers, SRANAN, nogmaals de groeten in het buitenland. Misschien los maar voor Holland bij je goedenavond, goedemorgen. Oh ja, het is goedemorgen aantal landen, hè? Ja. Sanepsa. Maar ja, weet je, mensen, volgers. Soms, deze don luku, je luku sma, je luku reacties.
je gaat op social media. Er zijn heel wat. De man begrijpt zijn politiek. En mijn partij wel is op mijn page dat macht en politiek, wie speelt mee? En we zien dat we mij play naar een machti, we mij play naar een politiek, trouwens denk dat de lepi, mino lepete, me leri ete. Mi begin wel vroeg, wat kan een politiek man, en mi tek de boos aan voor de man. Maar je ziet wat los aan heeft sa. En president is naar Nederland geweest. Minister van l.V.V is naar Nederland geweest. Minister Gezondheid is ook naar Nederland geweest. Minister Dien Mohammed, no? Ja, die namen kan ik niet eens. Van OW. Hoe die man weer? Hoe heb meer? Minister van OW is ook naar Nederland geweest. Het heeft ons 150.000 euro gekost. Hoeveel heeft gekost is nog niet, ook niet juist. Is dat weer? En die dingen kosten maar, het kosten maar. En nu is de president helemaal in Mexico. Ja toch? President is in Mexico, gaat naar Amerika. Mooie verhaal. Mooi, mooi, mooi. Kom beginnen. Is dat volgens mij gaat op mijn item. Want vandaag ga ik l.V.V. minister is geweest naar Nederland. En hij is ook geweest naar Wageningen Universiteit. No? Of Wageningen, maar go een pressie. Praat over hoe drinkwater. Wat voor goede drinkwater we hebben. Hij is niet eens minister van NH. Maar hij gaat over waterschappen en water praten. Alsof hij verstand heeft wat waterschappen zijn. Maar ik kom erop. Jongen dan, wat heerst me kies, jongen, bijna me WhatsApp boss naar een boy hok no. Sa actie president. Wat boevraag. Dus eigenlijk hebben we een tak over president. Maar mijn attack die over president. Maar ik zou me vinden zo kwalijk. Omdat op Paving bij de minister voor NH, terecht of onterecht, maar mijn man heeft mijn bewijs. Maar ze hebben een bewijs gegeven. Maar sabi, wat president op makti. En er was een fout, dat je mag denken Jim Hawk, je mag denken Smada ook of na Nankusing, dan teka san terugbakken. Maar je ziet, wie helpt wie? En dat umpoti wang, we luka show. Want ze geven soms een show weg hoor. Dat poti boy hok, actie president, dat we voor alle de sankak lekwa gotro. Wat sa zoon op te maken naar een pa? Ja toch? Sa zoon op te maken naar een pa. Dus if a pa fout, a boy naf de fout. Maar nou president belooft. Toch? Met wat op Jim Hawk kan men onderzoek. Te meer kies informatie met onderzoek Jim Hawk. De Jim Hawk moest converteren aan samenleving. Moest kontakken aan SRANAN. Sapsa. En dan kan verhaaltjes. President go Mexico. President. Mia wampas kopu aan trawiki mo tak over you. Beloof me, take kom you a breaking news. Mi wa yere tak ipur Malesa. Mi wa yere ipur Leo Brunswick. Mi wa yere de forma se heb na kabinet bigi puru. Mi wa yere fasa ne baka pe fare karasa baka mi gado pere prat pakket. Hoe heb me even volgens. Bureau eenheid. Ote yo zuiver dape. Mi wa yere om een minister egwa oso. Sot minister egwa oso president. Want if binnen 2-3 weken in een poor de man, nanga de chaprahas,
inclusief je familie. Want je belooft dat je zuivering komt. Dan mi wan si even kon terug, lek fai taki. Dan mi no wan jere. Taki jere no, we gaan het doen, we gaan kijken. No. Te saka, ben wan tu be mi jere tak minister M, minister C, minister D, minister F, home. Kabinet, terugroepen. Mevrouw Malessa terugroepen, Leo Brunswijk, alle de mensen op 10 functies. Dat me was je president. Laat je ballen zien. If you na press, van Kondre, if you lobby wisranan, they take doro, no kanga smoesjes, no kanga chocolade mars verhaal, want me hede me ja mars chocolade. En mi werif jamming, want ik krijg al bijna suikerziekte. Want toen aantal minister vind doe je bon. Ja toch? Mina kade minister de mami wa yere. Breaking news. Want u loopt breaking news toch? Mi wa yere breaking news. En mi no yere breaking news? De tak mi takru. Dan mokar alles aan kadorosi. Want in poer de man. We zijn allemaal nietsnutters. En alle soort geweldigheid. En alle soort sanity. Dus president, doe me genoegen. Lek van ik beloof de jongeren naar Holland. Lek van wang event kan aan mijn beledig je. Maar naar right aan mijn actie. Jere, want ik guess dat de man van Holland. Ab moro atigi SRANAN, lekwan tu SRANAN mij waka, na mij play SRANAN man. We moeten ook eerlijk zijn. Want chisa geboren, dape, agesta kan mij 4 moro gi SRANAN, lekwan chisa geboren jaso, en play biggie leider, na leisters. Want we zijn ook een aantal waardeloze figuren in het land. Dat we wraak daarmee takso. Dat we mag wraak. Ja, lul-isers. Ugoluku zijn lul-isers. Heerde dat telefoon. Lul-isers. Lullen over anderen. Heerde. U denkt dat we roko 6 euro en 5 euro. Dat we bereik doelen in een kondre. U bereik doelen. U tron Dubai. U tron alle soort geweldigheid. Dat we roko 3 uurtjes. Dat hele wees doen van je familie, zwaar puro, dat we puro, dat doe de doe. Daar zijn we heel goed in, en krabbe mentaliteit. U boe in asanati. Maar zet potisma, zet a kondre, uno sabi. Uno sabi. Want hele we tan luku, wie dat doet, dit doet, dat doet. Dus president, na alle lespeki. Toch, met sakamis refgio. If you know purwa aantal minister, dat trawiki zonde voor euro, dat de wraak, ja, de wraak, ik van mij, ik ben aan het maar ik heb ook mijn pakiras die me adviseren hoor. Ha, president? Dus tekom, kring je kabinet, bigi konan een wet, voor one man en one functie. Kolukusma in DNA. Ja toch? Ook keur aan wet goed. Dat was je president. Smij menen naar een kondre. Smij menen naar een kondre. Want er lopen mensen hier. Met 5 en 6 en 7 salarissen van de staat. En nog weinig. En nog weinig. Unom suku mga trobi tak mo pot alasan tapa page voor me. Unom suku trobi. Dus president me wachten you teidora. Ja? Dat koluku sana you. Is hij toch? Sana you motion. Koluku even echt. Zij zo change yo chako. Want if you not change kong, dan des masa stem na tapu,
Wat kan niet denken wanneer hun Staanse mensen hebben gestemd, maar hebben ongeveer ook 10.000 Javanen op u gestemd. 10 tot 11.000. Hebben ook Surinamers op je gestemd van Creoolse afkomst, wat jullie zouden redden. Ja toch? Kijk hoeveel aantallen. Ik heb alle aantallen al uitgewerkt. Pakira van me heeft uitgewerkt. En wie heeft gestemd op VAP? We weten bijna ook al. Ongeveer hoor, 98 van president. Dus dat die bromtje jari er nog niet is. Toch? Dus kom met die bromtje jari hoor. Dus ik weet niet. Minstens maar sengwe, maar begin sengwe. Sengwe kan een bromtje jari. Anders kom je nooit meer. Nunca mais. Nunca mais. Maar vandaag ga ik het hebben over l.V.V. Waar we hebben een minister die ons goed bedondert. Mag ik bedonderd zeggen? Pakira, ik mag bedonderd zeggen toch? Ulukumer, wat kan ik moet tak bepaald zijn? Want ze zijn snel om naar de PG te brengen toch? Je alles aan de mij chamigo PG. We hebben een werf naar papieren. Alles aan we chamigo PG. Hoe chamigo? Wel, hier is minister l.V.V. Nanga Yumi Abeng. Want je zet iedereen van landbouw te bedonderen. Dus volgens mij, president Sabi, dat u begint met campagne voor brokko VHP. Dat nou wang. En wat tegen zij deed dat? Achterban voor VHP naar morgen voor landbouwers. Ja toch? Saramaka, Wanika, Nikeri. Dus maar dat staat nou tapu toch? Maar kan de president nog sabi, met al je lulverhalen die je vertelt, zo geweldig in Nederland. Ja toch? Minister? Laat me beginnen bij VF, no? Of FEF. Ah, FEF. Wat is dat voor jou sam schrijven jij? Itaki nga de man, money okong. Bananensector, met kondape. Die mannen hebben een waarde van $8 miljoen. Die mannen hebben bij DGGF 4 miljoen geleend. Ze hebben pas uitgegeven 2,4 miljoen en een paar bedrijven. De mannen met Macedonië in Afrika. De kon leer unjaso. Van je tak naar FAF, sorry. Of val ik je doe business. Maar isabi, minister, isab taki onzichtbare hand toch. Isab tak misen wang Afrikaan konto. Nanga Rupendra. En de demanda tibo zet $20 miljoen juno. Dan jawang dama sa ipoti dape. Wat amata kan minister? Maar bij her voice over Sautaki. Want de mensen de man mi go. Wat alles ook getaped hoor. Dat is sabi wat mina trobi morangai. Is sabi toch? Zo naïef zijn jullie. Zo naïef. Dan mevrouw Mila bijzonder. Er zijn een briefje kom. Dat no opportunity vina a boom. Ala sweti mo watak baka 2 jari. Sapsa. Uno man se tuan di lang ang mafufuru. Wat de torat no man takito. Minister, jij wil geen redding brengen voor landbouw. Jij wil geen redding brengen voor vij. You know wani. Mimde watra oma mandisyon. Ik kan me soms dood ergeren. Toch? 40 of 50 jaar aan ministerie van de bestaan. Minister Siudin.
Vanaf 1980 in de jaren 80 landbouw en megwa grond. Waar regering ik kon beloven voedselschuur. 10 jaar voedselschuur. Geen moer gedaan. Je bent daar beleidsadviseur geweest. Je bent onderminister geweest. Je bent directeur of onderdirecteur van landbouw geweest. Er is niets van geworden. En als het niet waar is dat je onderminister was in de jaren 80, waar de landbouw kapot is, maar begin brokken, pap, lek chips weer brokken. Taka kruim, dat is de laatste kruimel van chips, je brokken eten. Dan komen jullie met lulverhalen over watermonitoring, waterschappen. Je hebt geen idees verstaan. Is dat bij Nani polder, hè? Is dat bij Europa polder, hè? Weet je wat watermonitoring is, minister? Waarover praat je, man? Je vergeet en je sabi dat mijn familie biga Holland. Je sabi toch? Kan je naar familie van Tokiera of naar neef of naar aangetrouwde familie? Moet je het ook een keertje zeggen, want ik weet niet wat je nog daar doet. Ik weet niet wat je nog daar doet. Je kan niet eens een goede lab opzetten. Wat is het geld van Samap? Waar zijn al die tractoren, al die machines die gedoneerd waren? Is er een onderzoek gedaan? Waar zijn al die apparaten van landbouwers? Je belooft landbouwers in Nederland, diaspora, er is grond, tenminste de president is grond, er is grond zat, grondlai. Landbouwers komen, je eigen landbouwers kan je geen grond geven. Kom eens uno actie. Uno manjung grond. Maar intussen 26 NV Mickey. Waman vraagt 18 NV aan. Atrama actie een aantal NV aan. En allemaal naar agroprocessing. U denkt uno sabi. Sam, we pur grond bakaf seri. We pur grond bakaf sergisma. Je tak grond lai. Maar me lezen, me zegt na fake. Tak we bij grond gisaisa. Dat je president dat er is geen probleem met grond en zo. En de staat gaat weer 2 zoveel miljoen betalen. Zo kutter was we verteerders maar. Voor buitenland boeren komen jullie hoor. Diaspora komen jullie hoor. Genoeg land. En de staat gaat land kopen voor zijn zaad. Dus je bouwt een grond. Maar je brokken Adron. Want Adron no mag doen niks. Want die pot was 6 kilo maar dat ben ook toe. Leg voorzitter. Dat ook zo'n chapraha. Die Adron breekt. Want er mag niets gedaan worden bij Adron. De wa bouwen grond. Per soort water hij komt. Per allemaal die keri sabi. Tak dape. De man tak ustel ma buhu. Dus je schisma le kwa buhu. Dat is frustrant. Hey minister. If mina you talk. Me pakken tamara mate me skrifa briefi me badang. Zo waardeloos zijn jullie allemaal. Dan nou. Hey, we got it, yo. Save sanga de man die show. Dus hier nou. I me kwa kabinet nou. Per no structuur of land in no sap kabinet. Volgens minister in no saba organogram voor uw ministerie. Dus you see, alle de man voor jou na l.V.V, lex kapo, lex assi, de man sap niks. Want je hebt alles kapot gemaakt. Want alles wat Tanya is, wordt kapot gemaakt. Lo was je, mekara nee. Wat agestak tewe si kruis, we lauw, nooit ushi wa kruis.
Wat we kruis op bepaald alasan naar l.V.V. Grote boeren nog maar exporteren eten. Want er is geen moer gedaan met watermonitoren. Er is geen moer gedaan met chemische af. Niks in het doen. Dat zei je kon lul. Zei je kon lul tabis. Zei je kon lul. Je kon op een beeld kon leggen uit. Dat je landbouwboeren crepeer. Je hebt adron dape, je hebt om een grond dape na persna polder, aeropolder, dat je gaat bij grond, even true. Dus hier nou, je hebt een kabinet. Dus je hebt president, je hebt vicepresident, je hebt minister voor Financiën, je hebt minister voor Binnenlandse Zaken. Dus je trok gado nou. Want je hey, maar president nou, kabinet je meki. Pe ana no waarde. President, you know, alla ministerie op een structuur. Wat is een structuur nou de fayu wani? Maar de man van kabinet nou een bevoegdheid voor teken niks. De man zou ook aan het kabinet vie. Na moro doma zei ook aan de man. Pas schrift in een wet. Zot besluit president dat organogram keki dat de directeur zijn poti zijn waardeloos bij alle directeuren daar. Want hoe leidt directeur daarvoor? Want een ministerie de semma zijn ook daarvoor. Ja toch? Nou je met een kabinet, maar zak je kan verter afvallen. En je kan tegen me per in een begroting ade. Omes ma oroko in a kabinet moro. Minister minister Agijbert Singh moest converter afvallen. Pe a tek op dat kwa ministerie mag potwa kabinet voor pewa pai. Pewa pai. Yo. Dus eigenlijk een minister zei, dat is alasani, naar buiten al wet aan mijn roko. Dat is een ministerie dat je brokken helemaal ba. Omdat je een sap roken, je kan niet werken. Je weet niet te werken, je weet niet hoe dat hoort op een ministerie. Want één ding is voor jou belangrijk. Visserij, Namona, NV, ja toch? Want Oli, hij bijt op haven, hij gwe, niemand weet waar het gaat. Dus de SRANAN, ze op visboto jaso, de man tanken belastingvrij. Maar de pot of you, hij tanken belastingvrij. Je know, kon hij niet op je potaboto tap, en vind het op een boining. Na je bedrijf. Na je honey. Taka boy potlek directeur. Dat weet heel Suriname al. Ja, dus ja, nou, ik denk dat man eens op zij doet. Ai, me carre ons you did. Je mixa niet, volgens mij. Dus ja, nou. Mira maar begrijpt dat Rupendra. Isabi toch? Je bent kwam minister poti de in een lazy awet. Pe upura sanati. Te verklaren, gewisseren aan, pe umapa de geweldig woord. Nanga alle de so sanati. Dus minister, ik kom, wamate e wiki, afetak de saneroko, e potwa kabinet. Tamara mate, wat de minister opo, o doa sem sani. Want er zijn geen wetten. Wet no de na kondre jamoro mensen. Wet no de moro. Ai mi careo. Ome presi. Alla de grong voor 75. We kosten wet man. We schelden elke Nederlanders ook uit. Om een bedrijf de man liep udabaka.
om een landbouwbedrijf, om een DET. Je hebt ook toch meegeholpen? EINDE man toch? Alla den chaprahas de tapa ministerie ete. De poerde boom ma. Sa en menen ng landbouw, je puro. Je hoor wat salmei pet. Ages toch alla tamay faros ribi. Damay snorku 20 kilometer en een man op een charengwe. De sok man dat die poti. No one student wetek voor universiteit of voor de scoren. Tak nee, we gaan de studenten meenemen. Alleen maar larikoek vertaal minister. U vertelt alleen maar larikoek. Je zei toch, je bent naar Nederland gegaan puur voor je eigen zaken. Zo eigen TORIE we go zitten. No one view go zet SRANAN man TORIE. Uno go zet wie SRANAN sani. U eigen sani u go zitten. Is duidelijk. Uno ko tell me next. Jonas is een verhaal, je is dom, Mickey. Isabi toch? Dus eigenlijk, minister na president van Oudweren. Minister na Noama van Oudu. Dus Tamara Mante, minister op het kabinet landbouw. Op het kabinet visserij. Op het kabinet onderzoek chemisch afval of chemisch zang. Zo draaien we konderen. En tussen landbouw en brokko. En tussen om een exporteurs nog maar exporteren. We nog maar doen een behoorlijk groot onderzoek. In een maand dat gaan volgen dat keren nou. Alla onze ekis 20 plantjes of 5 plantjes ugo brand vrucht toe. Sana taak dan voor landbouw. Doe aan ministerie opera. Wanneer ze zo money wel als drapen. Om met donaties. Ika alle soort donaties we kiezen. Pede money ego. Wat hij volk wel lezen tak hier nou. Dit we kiezen. En dit geven voor u. Pe transparantie de van regering disi. We taki. Alle regering. We go, we kom. Maar landbouw is broko. Want alle des mensen ego zoeken lantino. Une lees WHO. Tak dalek yang libismano abi. Dan ulai gronja. Walo mai tek grond. En hossel grond. Tek grondhuur. Bakwa 60 mo. Ama potak grond. Babawe ebo wone. Goluko ome erodesere. Wanneer komt er einde aan dit soort dingen? Huh? Iemand zet een gebied, giet 60 man, dat je nog 60 man krijgt 1 hectare, of 100 man is 1 hectare. Je nog, dit is naar ruimtelijke gedachte, je praat pepre, je praat dit, je praat dat, iemand zetten. Is dat zo moeilijk? Soort afspraak in met die exporteurs, ik ga Holland. Maar je want bij grond. En president had grond leid op. Hij SRANAN leid grond. Komen jullie. We gaan lambada dansen. We gaan chutney dansen. Hoor, er is veel grond. En de staat koopt grond voor Saisat. En je maakt Adron kapot. En de president is als Saisat komt uit Guyana. We gaan Saisat. Dus hier nog. Dus first in bij grond. In plaats je zet je Saisat probleem. In plaats je zet een instituut, je tranga adron, nou wat je tra instituut of you. Want je met je instituut kon jaso, lek rijstek, dan uno wat takken de man. Want de mail bijna 50 lees ik ba. Omdat kan de jaren tak na kusing na vertegenwoordig rijstek. Brashon. Zo'n zaak zal zijn jullie. Dus eigenlijk. En met tijd dat je een sakapadi, dan ben je niet keer maar sheng, want ze werken hard. Maar als saksi schrijft bijna min wakawa, is dat tijd dat mij kot udu dat saksi uit tabra toch? Dat udu lo zijn jame toch? Als zo weer roko, als zo weer denki. Hier is een president.
Minister, zo'n minister heb ik puro. Met mijn minister Suudin, want hij is ook rancuneus. Ja, en met een paar mensen die hij zogenaamd daar manipuleert en tot goud heeft gemaakt. Maar ik ga te laatst dan. Wat denk jij, minister? If me no kies antwoord aan wiki die zit op de brief heeft me, moet charigwa rechter. En no ja, moet charigwa EU. Je mag sap voor me idee. En alle schade, moet vinden jammer, want je na geen moer te maken, na land die op je schade. Je mag sap dat die, want we plek gado op het ministerie. Want minister na een politieke functie, if je sap dat die. En alle ministerie op een bepaald systeem roko. If je sabi, op een sturu de gwe. Want je giet maar sheng. Je giet VHP sheng. Je giet de landbouwers voor VHP sheng. Zo schaamteloos ben je. Je weet niet hoe het hoort. Holland in een shita kwa minister op een wakagwe. Op een dam. Unoma op een doe dat. Sang. Na seita bever de tapasturo. Na seita bever de tapasturo. Unoma op een dam schreef. Unoma epa president akeren op pres. Asari era. Isabi toch? Ik heb mijn dingen geregeld. Ik heb een beetje gestolen. En het is genoeg. Ik ga bedanken. Ik ga weg hoor, president. Unoma epa president. Anasar etenanga grond. Anasari. Anasari naar de vergunning. Anasari naar de voedselsektor en visserij. Inoma organiseren visserijsector streefie. Inoma organiseren landbouwsector streefie. Niets kunnen jullie organiseren. En je zit een jaar en zoveel daar. Je was onderminister. Je was onderdirecteur van l.V.V. Wasasa, je moet bij Sabasa uit het rozo. Dat president moest bij Absheng. Via Peno moest Abisheng. Maar nee, zo zijn eigen belang. Zo zijn familiebelang. Zo zijn nepotisme belang. Dat idee je gaat takwalo flauwekul met chocolade mars. Dat bijna met die suikerziekte bafono. Dat mijn suiker ik krijg 16 en 20. Dat heet die mijn godri bita om jou. Anosar ete de sukrusa weteki. Anosar, is niet genoeg, hè? Je wil meer en meer en meer. Waar ga je het brengen? Geen enkel ordening. Niets. Dat is de reissector ook kapot. Want daar probeer je ook alles kapot te maken. Je probeert ook de groenteboeren kapot te maken. Je probeert exporteurs kapot te maken. Daar at chips transactie. Dat is mooi, VAP heeft landbouw kapot gemaakt. En je eigen mensen, heel wat van die VAP'ers zijn landbouwers. Ben je dat vergeten? Je vergeet dat niet? Je hebt maar jeje. De VAP'ers nog maar takken aan jou. De nog maar tegen je tak liba storen. Alleen maar eigen belang. Dan kom je een mooie verhaal vertellen. Je kan een mooi verhaal vertellen. Hoe geweldig je in Nederland zaken hebt gedaan. Jullie eigen studenten hier. Je trekt ze niet bij. Ik zou mijn studenten bel me. Ik kwam op je film. Mijn naam kon zien wanneer ik kom een beetje in de kast. De wat tijd dat ik de chino want doe landbouw ja. Want allemaal moeten bellen lekkers worden van jullie allemaal. Ze moeten die 500 SRD nemen en pakketten. Daar is er dus zo'n manipuleren volk bedoren. Penono de landbouw naar booming. Is dat met kondre l.V.V landbouw wang? Maar nee, er is grond. Je eigen mensen kan je niet eens een grond geven. De staat koopt grond. Een geweldige soort regeling als het klopt hoor.
Soso fufuru. Soso, dus eigenlijk, we creëren een sani. Ja toch? Net als staatsolie op een grond dat het toch? Zouden we teken grond dat die, doe saisat. A grond zou teken aan een bungi saisat strefi. Heb je bodemonderzoek gedaan? Weet je waarover je praat? Want tegen wanneer keer dat die zien waar je bent, je ai luister nou, jouw zusje ga ik zetten. Nee, jouw tante wordt directeur. Jouw oom wordt directeur OW. En luister nou, nee man, laat die man. Adran moet je breken. Omrouw, je moet Adran breken, sluiten die dat ding. Ja, en jij, nee, je dochter ga ik zetten. Dat is een mooie dochter toch? Weet je wat? Ik ga jou zetten bij l.V.V. Je moet checken wie over mij praat. Ja, dan ga ik direct aanslag geven. Daarin zijn jullie wel goed, hè? Jullie proberen mensen hun hersenen te manipuleren, hè? Ja toch? Want daarvoor ga je naar Nikeri. Maar geen enkele andere ontwikkeling is in Nikeri. Diesel gaat omhoog, gasoline gaat omhoog, reis gaat omhoog, alles gaat omhoog. Hebt u een verklaring daarvoor, minister? Een van de mannen zegt, pepersambal wordt geïmporteerd. Die weet ook niet wat hij zegt soms. Toch? Laat je wet maken, no? Dat er geen producten die in Suriname vervaardigd worden, die geïmporteerd mag worden, no? Maar lul niet vanuit de stoel. Zijn lulmeijers allemaal. Toch? Alleen maar lulmeijers. Hier minister, president Wang nang een resolutie. Jera, dai sabi tak president Wang waar is het sma bevoegdheden op het ministerie. No wat tramang if aan benoem tak amak duan sa op het ministerie o sroto. Dus de man fi se pot dape na ane klop. De man zou lauw voor arki de man dat hij op het ministerie, want hij is geplaatst door de VAP. En nou leuk. Voor mij onbegrijp dat er wetten zijn. No? Er zijn wetten en regels. Alle ministerie hebben bevoegdheden. Anders is het allemaal goed. In een sap dat hij. Je ziet iedereen als ezels nu daar. Dus allemaal trouw assi dape. Je zei de boerki. Je ziet maar like boerki. Dat je tek one two poti one kabinet. Dat je make dat tot assi no. Want de bede boerki toch. Dat je pur one two. Dat je trouw assi no. Want de roko. Want je hebt sierpaden en werkpaden. Toch? Want alle de boemoes man sabe roko. I pur potap oso. Want Tanya fetak dene do. Want inoman doe je rotzooi. Inoman doe je rotzooi. Dus ik begin pur allemaal. Poti alle de pelle lekkers voor jou. Amitake de chamigwa piki. Je hebt alleen maar bellen lekkers gezet. Om het hele sector kapot te maken. Hier nog. 2025 of niet eerder zou president Taki. Je gaat geen moer bereiken met deze man op de ministerie. Geen van ze. Next. Dan mag vrij drone. U mag doen alles wat geweldig zijn. En nou lukt. Mitaking. En als het lukt. Dan moet je breed vallen doen. Dan een manier is dat we l.V.V. nodig hebben. We brokken alle ondernemers. We brokken alle landbouwers. Uno sab dat die? Na een soort zieke mentaliteit voor nu. Van voedselschuur naar nulschuur. Next no demoro. Doe een onwettig sani. Sansane klop. Isabi toch? Komt alleen maar lulverhalen vertellen. Je kan niet eens je watermonitoren doen. Je wil in schoenen gaan staan van NH minister. Want je gaat over drinkwater praten.
In plaats je over landbouw praat. In plaats dat je al die gebieden van die landbouw laat onderzoeken. Wat is het waterprobleem daar? Trouwens, ik gotra water, toilet water, ik go, this water, ik go. Al landbouw, ik ga amano sabi. You know, maar monitor dat die. Dat je was exporteur. Je was export groente. Je was landbouwers. Weer nou. Landbouwers, kom je bij tegen was aan. Unap hoop tapa minister die zeggen. Pour je hoop tapa minister die zeggen. En voor no bondrelek landbouwers. En doe eigen sani. En u mek u bundel o schrijf een brief qua EU. Tak jere no sa minister jai doe. Nanga want u chapra hasving. Anoluk. Anoluk. En me bigi tegen nu. No one money say kof Japan ang alasan. Go lukupe de monego. Go lukupe ala de donasi monego. Mek de ko verklaren me lei pere money ego. Er wordt geen rotzooi gedaan met de landbouw. Iedereen moet stikken voor hem paard. Vanaf 80 amang mikatei. A heel landbouw mek zo. En hij is deel ervan. No man op kote mi no one nonsense. Hij was altijd op het ministerie. Want hij had belangen daar. Je zei toch, visbelang. Visvergunning belang. En van mijn bedrijf failliet. Dat je op het ministerie. Dus eigenlijk, die man is niet zo niet als beleidsadviseur, niet als minister, nul. Cabeza di camarão. Cabeza di camarão, senhor. La burro. Mensen, betekent de man zei waka baka, wat love de man die zie. Eerlijk hoor. Ik kan tegen wansa nomo. Usa waka baka de man die baka. Usa waka baka, if you know change a kondre. Usa waka baka de man die zie, if you know creëer, wan landbouwschuur naar ons streefie. Una bondru reflect landbouwers. Usa dudora de krabo. Da we shipe odoro. Wat allemaal wat doe egisani, maar anoluk. U tek voorbeeld voor Vietnam. U tek voorbeeld voor Azië. U tek voorbeeld voor Brazil. En voor de bondru lek landbouwers. Alle regering zou komen. En wist er aan komen. E fu no bondru me ler u bondru. Era? Mama minister me on bos kopugi. Dai sa tapetu. Bakatumum. Landbouws archibus sa motegunu. Bakatumum. Dami organisasi sang oju money jaso. Isabi to. A organisatie zou je money naar landbouw. Tussen de 3 en 4% rente. Era minister? Nang kusin sete nanga de pakira fe. Is dat toch? Nang kusin nanga de pakira wa isete. Era? Mosoryu. Arki landbouwers. E fu pauru bondru strefi. Tussen 3 en 4% rente wan jari. Usa onderzoeks mij kangamoni. Ja? Herre minister? Even. Ik ben niet zo terug. Ik ben niet zo terug. Even, ik ben met live bezig. Ik ben zo klaar. Oké. Ja? Dus hier no. Landbouwers, op bondru. Leg van mij de bezig aan huizenbouw. Net zo de bezig aan landbouw. Want mi zoek money gida regeren die zich fai. Dat want directeur fai schreef gewoon dat niet geïnteresseerd in die $20 miljoen. Ja? Want ze kunnen niet schoemelen met die Engelsen. Ze kunnen niet. Want voor mij een voorroeping in dat naam kusin de nebaka. Zo willen deze gasten Suriname opbouwen. En president, if you ne brief me sa met cha ala stukken giko, want mi very schrijf ik ba. Ja, want toch geef je mij geen antwoord op geen van die brieven van me. Ja,
Want we denken dat we maar weer een wetty trui. En hij weer go to naar Rolex Oloisi en naar netwerk. Dat hoe denk je. Hoe denk dat Rolex naar een pakje crossief 2800 euro. Naar 10.000 euro. Jo doro. En no luck. Maar goed nieuws. We roken. Mensen. Volgende week komt. Wat tramai in beeld. Hoe de? Ik ben voor de jongeren bezig voor een goed computer voor studenten. Hoe de bezig lijkt wie SRANAN. En hoe ne taki we doen. Maar voor de keren nou een epoenu. Dan we spam. Dan gaan we zelf die boeren financieren hoor. Met buitenland ja. Mensen van Percaya. Met een mooi pokoe jono. Want misschien allemaal van HVB wat Percaya. Al die bellenlekkers. Je sabi toch. Ze zoeken hun geluk weer met grond. Je sabi, hoe mag kost me, maar jullie zijn gewoon zweef. Wat zweef we zweef? Arkija. Ciao ciao SRANAN. Ciao ciao wie SRANAN. Lobby. Lobo strefi. In caso je maakt karakter, natuurlijk je maakt karakter bij de volgende week. Op 4 uur weer terug. Ciao ciao. Hai percaya, Arkija. Isi percaya serif nok ay mikado. Aku kusep no andra lagi percaya. O jopo soera da o do bumpo na ti. Uno desta fasta ja. Año tueta. Fruta. Ciao. Waka baka chitenera. Nanga waka baka muntari sa neko pai miera. Belle lekkers. Na mita kenewara. Mensen, wat doen een beetje wijs. Loop niet achter mensen. Allemaal voor hersen voor denken. Ciao, wie SRANAN nog bedankt. Blijf sharen. Power.